Ach jongens, wat is het mooi waar. Ian zei dus van, hey, sinds toen alle dagen ontvloggen bent, regent het ook alle dagen. Nou, die theorie is no clear, want het is al 2 dagen mooi waar. Het is al de 2e mooie dag. Leuk dat je me even jongen naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. Je hoort weer even de aflevering Loopje Leeuwarden nummer 3 alweer. Ja, want ik ben al een keer van de centrale naar het Vlietaron. Vorige week natuurlijk ben ik door de Vossenparkwijk in naar het Cambuurstadion. En Joert, die hebben echt even een stukje historie in. Want we gaan even via de Skrans, gaan we naar Huzumta. Dan zit Sintjesveld, die man die shot niks. Even voor de autoleefhabbers. Er staat een hele mooie Audi RS6. En die houdt er aan het gas, hij had green en is best opleid aan. Zit ik eerder. Zie, zo'n gasjehouder, ongelooflijk. Geweldig. Nou ja, Skrans is natuurlijk erg bekend van de winkels vanzelfs. Het is echt een winkelstritte. Nou, goeiedag, mag ik je wat vragen? Jawel. Ik maak je een filmpje hier hoe de Skrans hier. Oh, dat is leuk. Er zit in wat fel, hè? Ja, een oors. Dus je hebt wat veel van de Skrans? Nou, ik vind het eigenlijk mooier worden. Oh, mooier dan? Ja, ik vond voor de herinrichting steeds maar. Vond ik het wat saai en doods. En, er is wat green komen, maar voor mij moet er nog wel wat meer green komen. Ja, ze bent net zo green op het moment. Maar, nee, maar voor mij moet er nog wel meer green komen. Ja, en nog meer green hier? Ja, volle meer. Ja. Het klinkt echt als het heel green wezen. Maar ja, echt weer. Ja, ja, dat zou green is goed voor de natuur. Hè? Dat helpt CO2 uit de lucht. Ja. Het houdt zuurstof weer waarom. Er komen al je vogeltjes weer zwol op En wat zou je graag zien wel dan? Een hele rij met bjemmen of wat voor greens? Dat vind ik wel mooi, maar ik vind het wel mooi dat er al die potten komen. Hele grote potten. Oeral, weet je wel? Ja, ze hebben nu tussen de geparkeerde auto's. Ja, dat vind ik mooi. Dat is ook leuk. Dat vind ik ook een leuk idee. Maar in die pot op de stoep ook meer. Maar in die pot kun je bijvoorbeeld ik blom zetten. Heel veel varie keer de tulpen behoren. Ja. En in de simmer kan er iets in wat de bijen loekt of vlinders of zo. En nog vogels. Nou, en dan in het najaar heb je natuurlijk al die zaadjes met al die vogels en alles op elkaar. Zelf persoonlijk zou ik het wel gezelliger vinden. Ja. Maar de auto's dan ik vol dan net? Nee, nou ja, die auto's die mag er... Weet je wat er met die auto's moet gebeuren? Ik liep gisteravond dus terug naar huis en toen reed er een auto keihard hier over de Schrans. En toen dacht ik, ja, dat kan niet, want het is en fietsers zijn hier en wandelaars en er zal maar een kat of een mens of een kind oversteken, weet je. En daar zou misschien wat meer op gecontroleerd kunnen worden. Ja, de snelheid. Ja, want volgens mij is het ding het een 30 zone. Ja, het is een 30 zone. Ja, ik weet dat niet. Ja, dacht ik. Of in ieder geval, je kan hier sowieso niet hard. Ja, nee, sowieso niet, want ik kan zo iemand oversteken of ergens vandaan komen. Ja. Nee. Dus dat is het enige wat ik denk van, ja, dat vind ik hier heel gevaarlijk. Maar voor de rest gaat het eigenlijk wel heel goed. Pets Place. Pets. The Pets Place. Ik heb een pets gekregen. Ben zoekt broodjesmakers en bazaars. Goeiedag meneer. Goeiedag. Mag ik je wat vragen? Dat mij wel. Ik maak je een video hier op de Skrans hier. Ik ben heel benieuwd wat vind je eigenlijk van de Skrans? De Skrans? Ja. Ja, het lijkt me wel een mooi winkelgebiedje. Ja? Ik kom zelf iets nets, dus... Maar ik heb hier in het ziekenhuis gebracht. Daar zit ik op de wachtje, dus ik denk in die tijd ren ik even een stukje. Ja. Maar het is wel een gezellige strijden. Ja. Vooral sinds erbij kind. Kom je nou dan van het MCL aanrand dan, heel nou? Ja, ik rijd alle dagen 15 kilometer. Dus ik denk in die wachttijd... Mijn dochter die moest voor een onderzoek. Ik denk dat ik even een eindje ren. Dan zoek ik even in Ljouwert. Wat ga je intussen als jongen? Wat voor moois? Nou, ik zoek nou even wat verder de stad in. Dus. Ja. Is die auto nog heel oors als snits? Vind je dat echt een heel groot verschil? Snits? Nou ja. Ja, snits is wat lichter, maar... Het is in de winter wat triest en keel in de stad, maar zijn we dan weer wat meer vertier dan hoop toeristen in snits. Ja. En wat vind je nog van deze stritten specifiek hier, de Skrans? Wat vind je ervan? Ik vind het wel mooi stritten, ja. Alle winkels bij elkaar. Ja. Dat valt je wel. Ja. Maar ik doe hem wat een keer in, dus ik bedoel, maar ze worden van mij net rieken. Ja, dat is natuurlijk. Skrans had in feite alle winkels was een beetje, hè? Je leeft ook in Bilgaard.
Bilgaard. En hier is natuurlijk als marketingslogan van de speciaalzaak van Friesland. Met het idee van in Bilgaard, daar zit alles wat eigenlijk hammast. Nou, dat geldt hier eigenlijk voor de Skrans denk ik wel. Ik hier ooit heel vroeg een keer het idee om, dan ging ik een paar weken hyperlokaal leven. Maar ik heb alleen maar dingen die ik op een Skrans krijgen kan. Had ik nooit dingen, maar... Goeiedag mevrouw, mag je wat vragen? Ja, zeker. Oh, ja, de kaai net van. Nou, ik vraag me af, wat vind je van de Skrans? Mooi, super. Kom je weer graag? Ja, heel graag, ja. En kom je weer al lang? Al heel lang. Ja? Heel lang. Sinds wanneer kom je weer al? Nou, sinds Johannes Sander. Johannes Sander? Ja. Specifiek je aardtaal. Nee, maar toen ben we verhuisd. We kwamen uit de andere kant van de stad en dan ben we lekker in Huizelaan. Oh ja. En wat vind je van de Skrans? Mooi. Ja? Dik van elkaar. En hoe wordt het nou verhoren door die tijd? Want je komt dus al 40 hier op een Skrans. Ja. Hoe is het nou verhoren dan? Een hele hoop natuurlijk. Ja. Is het beter worden? Nou, dat weet ik niet. Het is maar dit best genoeg. Best genoeg. Je bent vet goed. Ja, best hè? Mooi. Hoi. Nou, ik ben eigenlijk aan het bad geven. De vrouw die is al in de winkel. Oh, dus je bent eigenlijk al wat let. Ja. Nou, dan moet ik al de winkel in. Ja. De kik, de kik, wat is het? De kik. Kik, daar kom ik eigenlijk nooit, man. Het Christgod, bij de kik. Hier heb ik nog een concept store van Winnie. Een beetje oorwinkeltje natuurlijk, net een keten. Goeiedag meneer. Hoi, hoe gaat het met jou? Fijn. En jou? Ja, ik goed. Meestal ben ik heel vrolijk hier op een Skrans, heb ik betrokken. Meestal mag ik graag komen. Nou, dat is mooi. Ik zal daar even een winkel even binnen stappen. Hier zit de kapper, hier ben ik wel eens west. Maar zat je hem schuldig, ben ik wel niet hier net west. De kapper, hè, als je rek, echt mooi. Goeie meneer, mag ik je wat vragen? Ja. Ja, wat heb je gekocht bij de schuurmans? Een koekje. Een koekje even, lekker. En wat brengt je weer op een Skrans? Nou, ik heb meestal even naar de Green de Boer. Oh, de Grien de Boer. Ja, die had je hier, hè? Ja. Is dat een goede Grien de Boer? Ja, ja. Ja? Maar waarom toch jou dit? Ik heb een YouTube-kanaal, heet de Friese Vlogger. En ik praat met de mensen op straat. Oh, En Joel gaat in over de Skrans. ja, Dus ik denk, praat ik met de mensen hier op de Skrans. Ja. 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 Nou ja, ik moet even naar de auto en dan wordt dan eens mijn dingen verder. Ja, je moet je ook betalen hier natuurlijk, hè? Ja. Betaal parkeer. Nou, dan moet ik ook heen. Ja, dan zit je net ophalen. Dat wordt een dure actie hier op de Skrans. Ja. Dat is natuurlijk wel een beetje. Zo, als ik vaak aan de Skrans ga, dan parkeer ik eigenlijk vaak daar bij de nieuwe Skrans. Want daar has dan een blauwe zone. En hierachter, zeg maar, hier achter deze winkels, hier, daar zit dan weer het betaald parkeren. Het is net duur trouwens, begreep ik iets van met 80 cent per uur. En ook is natuurlijk hier nog parkeren, hè? Hier, zo, deze meneer die had hier ook parkeerd. Die had hier in het midden parkeerd. En dat kost iets meer, hè? Dan ben je iets meer kwijt, maar dan stel je wel dichterbij. Een blommenzaak had hier ook nog. Een blommenzaak. De bloembinderij. Zo. En ja, een goed restaurant had je hier zelfs nog. De Sint-Ja. Dat is een soort van, ja, wat is het eigenlijk? Het is een soort van, het is net heel een van een sushi restaurant. Het is meer een, hoe noem je het, Pan-Aziatisch restaurant, heb ik begrepen. Goeiedag, hoi. Mag ik je maar vragen? Ja? Ik maak je een video hier hoe de Skrans. Je rek op een Skrans hier. Wat brengt je hem hier op een Skrans? Of zit je meer in de buurt op Squal, denk ik? Ja. Ja? Ja. Welke Squal zit hij dan? Impuls. Wat zegt het? Impuls. Impuls? Oh even. Waar zit hij dan? Die zit... Nee, die zit Westeinde. Oh, Westeinde. Oh, oké. Maar dan ben je hem heel hier op een Skrans hier. Ja, Ga je een tussenhoor of zo? nee, we zijn al klaar. Ja, we hebben toetsweek. Oh, je snapt. Oh, toetsweek. Oké. Ja. Nou, is het goed gang met toetsen? Ik hoop het. Ja. Ja, oh. Wat zijn dan de moeilijke toetsen dan? Wat is dreig? Doei. Zullen we de machine hier? Oh, machine een mooie Jetta had. Machine. Een mooie Mark II Jetta. Parkeert en je gewoon op het duur parkeerplaats hier. Zo, die man die had knaken. Mooi hè? Een mooie Jetta hier op het Skrans. Mooi nog meer. Kijk, dan ben je weer in Johannes Sander. Die machine is zo mooi. Maar goeiedag meneer. Goeiedag. Nou, je hebt een mooie auto. Jawel hè? Ja.
Een Jetta, net? Ja. Echt een Jetta? Zeker weten. Ben je een Jetta, man? Wel een VW, mooi, ja. Ja? En waarom specifiek een Jetta dan? Goed keer op ben ik. Oh, je dat zo? Het is een dieseltje, hè? Ja, maar dat is een klassieker, zou ik denken. Ek, ja. Ek. Ja, zo ja. Maar net specifiek een reden, een Jetta of... Ik vind alle auto's mooi. Je kan er zelf wat aan repareren, hè? Dus, ja, dat is zo, ja. Wat er vaak nog repareerd worden dan of net? Ja, standaard dingetjes, hè? Wat slijtage, maar alles is te dwan. Dus. Maar je zit er kreeg uit. Ja, toch? Ja. Goeie staat, de bekwaring, hè, ook station. Ja, toch? Ja, het is al heel origineel. Ja, hè? Ja. Mooi, hè? Leuk. Nou, bezig nog. Succes. Het is een viertje hier. Voor de meesten heb ik altijd op het Kranstuk heen, het winkelgebied. Dat is altijd mooi. Kijk, hoe stekken. Dit zit je dus altijd wel mee inderdaad, hè, met die auto's. Dan moet je dat goed opletten hier. Hè. Want voor hetzelfde word je helemaal kapot rijden hier. Dan rijden ze die gewoon helemaal naar de bliksem. Dan zit je er even bij de slachters in. Je kan vroeger ook altijd toen je naar wennen. Even zien dat de slachtbaas er is. En hier even naar binnen daar hier. Hè. Je wil vast met me praten. Nou, goeiedag meneer, mag je wat vragen? Ja? Nou, hoe lang zit je hier op het Krans, of slachten? Vanaf 4 uur niet op. 4 uur niet op. Dat is haast, dan mag ik even rekenen, 30 jaar? Ja, dat is haast 30 jaar. Ja, zo lang al? Zo lang al, ja. Hoe oud wie is toen? Nou, dan moet ik even rekenen. Dat is, ja, 34, 33. Oké. Nee, hou even. Ik ben nu 60, dus hoeveel... 30 ongeveer, denk ik. Ongeveer 30. Ja, oké. En hoe is het hier op al die jaren bevallen hier op het Krans? Ja, heel best. Heel best. Ja? Ja. Mooi plekje hier. En wat karakteriseert nou de Krans als winkelstritten? Ik denk wel dat het heel compleet is. En ik denk ook wel een beetje... ja, misschien een beetje dwarpsachtig is net misschien net het goede woord, maar een beetje ja, het huisum is wel een beetje in het dwarp nou. En dan ja. Dus dat vind ik wel mooi, ja. Dat kun je nog wel vernemen, dat de meesten hier uit, want de Krans komt ook op de meesten van Boeten in jouw tank om hier wel te winkelen. Ja, vooral uw soort winkel is wel een winkel wat ik wel van Boeten trek, hè. Ja, mensen die het net vinden kunnen met nou ja, in de supermarkt of zulke dingen, nou, dat ze iets bijzonders hebben dan. Nou, sowieso fijn dat je komt een speciaalzaken toch zit, hè? Zoals ja, dan groenteboer natuurlijk en slachter. Groenteboer, slachter, bakker, twee bakkers, visboer. Ja, alles zit je wat zo had, no? Ja. Weet je nog. Dus voor de Christ hoe je net daar zo is, dan ga je gewoon naar de Krans komen. Wat best ik met douane? Ik weet wat gehaktvlees dit snijden. Is het gehaktvlees? Nou ja, dat is gehaktvlees, ja. En als je snijdt en dan ga je dan de bloed, je zit het bloed, het staat een keer op en of een stukje bloed en dan moet er even houden en dan zitten ze een vleesje en een bijvleesje, zo dat moet er even uit om mooi gehakt te krijgen. Ja, dat is belangrijk natuurlijk. Nou? Dat hakt wel een beetje mooi weg. Wij zijn een beetje die ouderen, dus het moet weer een beetje beter zijn, nou. Ja, inderdaad, je behandelt je persoonlijk gewoon in een stuk vlees. Ja. Zie je in de supermarkt net zo gauw zien, denk ik. Hè? Nee, hier heb ik een mooi longhaas. Nou, die ga je in de supermarkt net. Die moet ik nog even een schema uitzien. Wat je even dan ja, die ga je in de supermarkt net. Maar is dat denk ik, hè? Wat is dit, een longhaas? Een longhaas, ja. Wat is dit dan, een longhaas? Ja, dat zit in de binnenkant van de kou en dat is een graf stukje, of een heel zacht stukje vlees, maar graf van 3. Kist het wel shit, nou dat het graf is. Pak nou een stukje biaas maar hier, hè? Zo. Lekker. Dankjewel. Hoi. Geweldig. Vond je nou een leuke video? Dan doe me omheen. Als mensen abonneer dan. Maar dan kun je lid worden. Dan heb je exclusief de nieuwste video's van de Friese vlogger. En dan kun je nog een bedankje achterlaten. Dan kun je onderdoen door op bedankt te drukken. En dan kun je nog een bedragje gewoon heen. 10 dank. Geweldig. Het is toch een mooi stredder. Geweldig. Goedendag mevrouw, maak je wat vrij hier? Ik maak je een video hier over de Krans. Mooi. Wat vind je van de Krans? Ja, keurig toch? Ja, keurig? Ja, je hoeft mij er net op te zetten. Nee? Doen we er net op? Nee, oké. Succes. Hoi. En ik ben heel benieuwd, wat vind je van de Krans? Dat weten wij nog net, want we komen hier krek aan. Je bent nooit hier op de Krans West? Heel lang geleden. Oh, waar ben je hem dan? In de Jouwer. Oh, op een Jouwer? Ja. Je toch nu willen de midstrit eens even... even gebeuren? Ja, precies. En dan show je op de Krans. En dan show we hier even op de Krans. Wanneer wie je voor het laatst dan? Oh,
Oh, dat kan ik me niet heugen. Misschien wat 10 jaar lint. Ja, hè? Ja, dat is al heel lang lint. Is dit verhoren? Had je het idee dat je verhoren? Ik heb geen idee, ik kan me niks meer van herinneren. Daar zou je dan dingen naar gewoon, je kent het net. Nou, en wij komen hier nooit. Nee. Voor u is het nou weer nee. Hè? Ja, inderdaad. Je moet hem lekker verrassen hier. Nou, dat weet ik al net. Mag je wat vragen? Oh, nou. Ja, dat is nou, leuk. ik vrees even oh, je probeert op een skrans hier. Ja. Wat viel van de skrans? Ja, ik vind wel een mooie straat. Ja, hè? Mooie te winkel, ja. Kom je hier in de buurt dan in? Ja, ik kom uit Leeuwarden. Oké. En je het liefst naar de skrans, staat je op de winkel in Ginnen? Nou, ik vind dat winkeltje altijd zo leuk en dat winkeltje. Ja, welke bedoel je dan? Die? De dierenboutique. Ja, en de... En de boer, hè? Oh, de boer hier, ja. Ja, echt op zo'n oud winkeltje, nou. Ja, daar hou ik van. Ja, hè? Ik hou niet van die moderne dingen. Nee, hè? Nee, ik voel me eigenlijk ook, dat vind ik gezellig, al die lekker thuis. Ja. Dat scheelt enorm, zeg ik altijd. Daarom. Dus ik moet er graag even heen. Als ik weet dat het te redden, ga ik erheen. Ja, nou, goed bij Zo. Dat is net zo oude Rauwe daar, geweldige winkels. Ja, maar hier... En je ziet die nou ook verderop, nou, Hotse van der Wal. Nou, dan kom ik altijd, nou, ik denk al 1 keer in de 14 dagen. Ja, hè? Ja, dan moet ik wat, hè. Nou, ik ga even dingen toe. Ja, dat is zeker aan de kant zien. Het Rauwe daar nou overnomen, nou? Had hij dat het Rauwe daar dat overnomen? Of Ja, die had het overnomen, nou. Die zit er nou in, nou. Dus je had die hele grote winkel daar van... op het industrieterrein, die Westplantage, hebben ze niet meer, nou. Nee, van Auke Rauwe daar. Nou zitten ze daar... Ja, dan heeft dat winkeltje erbij. Nou, dat is precies Rauwe daar zo wat, nou. Ja, van vroeger. Ja. Die oude. Daar kwam ik al jaren. Ik ga 48 jaar in de bouw zitten, dus ik kom er altijd. Ja. Maar dat spreekt je wel ons ook soort winkels. Ja, dat vind ik wel. Meer dan een praxis dan we gaan maar... Ja, weet je wat dat is? Daar hou ik niet zo van. Als je één dingetje hebt, moet je een heel pak kopen. Oh ja. Dan heb ik er gewoon hekel aan. Als het een Rauwe daar bijvoorbeeld gaat, dan moet je, als maar 1 schroef hebben, dan kun je hem krijgen. Ja, hè? Daar maken ze geen probleem van. Ja. Dat vind ik geweldig. Ja. Iconische winkel voor dat allemaal. Ja. Hè? Ja. En dat is hier ook nog zo'n op een sukkelwinkel. Daar staan wel leuke dingen erin. Ah, goeie. Daarom. Ja, nou super. Daar hou ik wel van. Nou, mooi bij je. Ik Ja? zit weer even verder zijn hier op het scrollen zitten. Waar is dit van? Ik ga een YouTube kanaal, heet de Friese Vlogger. En dan praat ik eigenlijk met mensen op strijd. Wil ik het even zien? Ja, mij maar even zien. Ik Ja, ik ken het wel hoor. Oké, want ik maak zo'n video dan denk ik even van de Scraans naar, nou ja, ik toch denk naar Huzum of Huzum Dorp. Ja. Ik wil even zien hoe vier ik kom, want ik vind het ook gezellig eigenlijk op de Scraans. Ja, ik vind het wel hoor. Dus ik wil je wat lang heen hakken het idee, maar dat maakt het niks. Helemaal niks. Nee, helemaal niks. Nou, veel plezier hè. Ja, komt goed, hoi. Ja, dit is een blombakken, hè? Die ben je natuurlijk onlangs binnen hier geïnstalleerd, zou ik zo zeggen. Maar net zo lang links in, die maakt het een beetje green inderdaad. In de verlengde Scraans staat echt nog hele mooie winkels. Dat vind je soms wel eens, dat je denkt van, oh, het is wel leuk op de Scraans, maar dan zit je er ook nog heel vol hier. Maar zie, wat het winkel van Hengelsport de Fuik. Maar hele leuke spreuken hier achter drukt. Oké. Je kunt ook nog werken hier bij de Polflex. Dit is die winkel waar die meneer toe hier. Dit is echt zo'n orde. Ja, orde. Ik zit straks orde, maar dit is echt een mooie kluswinkel. Hè? Weet je, alles nog per stuk heb ik en dan blijkbaar. Dus ik stel weer. Ook hier wat vreeg je mij. Zijn we hier, ja? Ah, goeie meneer. Mag ik jou wat vregen? Jawel. Dus ik denk van ja, dan kan je hier natuurlijk niet missen, hè? Echt net. Maar dit is de verlengde Scraans, toch? Dit is de verlengde Scraans, daar ga je helemaal gelijk in. Maar kunnen we dan nog wel over de Scraans praten hier dan? Ah, een beetje wel, hè? Een beetje wel, hè? We moeten er toch wat bij hebben. Nou, Sprutsgebied kijk maar een man verderop weer, hè? Die zei van de Hoite van der Wal, dat is oernaam door Auke Rauwe daar. Ja, klopt. Is dat zo? Ja, we zitten hier nou achter hier. Achter hier al? Ja, als dependance van. Oh, dat is heel lang al dus? Ja. Oh, ik dacht het is dus zo'n krek, maar... Nee, al achter hier. Oh, dus, oké. een mooi koffie. Ja, inderdaad, ja. Nou, goed om te jaren, joh. Want die man zei ook van, ja, dat is ook een beetje de stijl van Auke Rauwe daar wordt. Ja, zeg maar, we toch muziekje een beetje in ere te horen al hier. Ja. Alle dwarsjes en de schroefjes. Want, ja, natuurlijk worden de traditionele, of ja, maar ik zeggen, de traditionele bouwmarkt, de Gamma's, de Praxis, dat is misschien net iets de traditionele, maar de nijmoddere bouwmarkten. Hoe onderscheid je hem nou van zo'n soort bouwmarkten? Ja, toch muziekje dat we alles wat los besteek hebben. En een groot assortiment voor iedereen wat. En daar is best wel wat voor. Hoi. Zo, nou. Maar ja, zei je dus van alles, hè, hier. En wat die man ook al zei, van je kunt ook besteek krijgen, hè. En je ziet, nou, dat is ook mooi kwaliteitsgord, hè.
Ja, ik ga er ook wel van, hè, voor zulke soort zaken. Van die speciaalzaken. Hè? Dat is toch... Ja, mooi. Oh, ja, die er niet weg. Nee, dat is heel mooi. Prachtig. Wat hebben we hier, jongens? De kerstmarkt. Op het winkelcentrum De Schrans. Ja. Oh, je zit. Oh, ja. Nou ja. Er komt hier dus een kerstmarkt hier op 10 december. Volgens je, dus ik ook Rauwerda. Zie je? Oh, leuk man. Mooi winkel. Ben je op een Schrans of net? Nee, ik ben net op een Schrans. Ben je wel hier in de buurt dan? Ik ben wel in de buurt. Ik ben er op een hoeken. Ben je op een hoeken? Daar op een hoeken? Ja, in die grote witte toer. Wat in die grote? Witte toer. Welke is dat dan? Nou, de shortstream krijgt daar achter de BM uitkomen. Achter de BM? Ja. Is zo daar. Hoorkant Schrans. Hoorkant Schrans. Oh ja, die hege toer. Ja, die heel hege toer. Ja, zijn. Ik zie daar een liedstoker te zien. Maar, nee, dat is 16 heeg. Wat vind je van de Schrans? Mooi. Ja? Noffelijk. Ja, Huizum is noffelijk. Huizum sowieso als geheel. Beetje. Als je door de spoorboom best komt thuis. Ja, hè? Ja. Zoveel dat. Ja. Ben je al lang hier in deze buurten? Ja, van 50 jaar. Ja, hè? Ja. Nooit het idee van bij de zoals mij. Ja, wel, dat wel, maar daar moet je de kans ik een beetje voor hebben. Ja. En het werken is nog dingen. Dus nog zo wel eens om zijn, maar dat is onnood aan de netslagen. Nee. We zien hoe ding dan met zo'n jongens nog in de wollen dan? Nou, in een van de dwarpen om jou heen. Oh, ja. Zoals? Bergen. Ja. Nou. Wat ben je net benauwd dat je dat missen zal hier dan, de dokter van de stad? Of? Nee, net het moment. Nee, hè? Nee. Geen hele grote stad wonen, geen Jakarta wonen, geen Bangkok wonen. Oh. Dus dat is heel wat oors. Wat moest je daar dan ook vrij mee? Dat heb ik voor mijn werk. Oh? Nou, dat is... Wat voor werk dan vrij mee? Ik ben projectmanager geweest. Voor grote fabrieken bouwen. Oké. Dus, dat soort zaken. Jakarta, jongens. $100 miljoen, meestal. Ja, dat is wel, ja. En lieke grote de provincie Utrecht. Ongelooflijk, hè? Ja. Dus, ja. Ondergolfplaat. Huh? Maar dan toch nog iets erbij wel in de warp. Ja, dat is de guy die wel zaken aan en de repro gewoon op het thuis. Kijk, gewoon man. Huh? Ja. Werelddeel kijken naar. Nou. Prima, succes. Ja. Oké. En tegen dank. Mooi, succes. Dus ik ga verder en hier nog even. Weet je waar de Huizemerlaan is trouwens? Weet je nou? Dat is daar zeker, hè? Dat is daar en ik is die kant dus. Ja. Dan gaan de eerste stukjes Huizum. Ja. Komt zo in Huizum Dwarp uit. Ja, dat mag ik heen. Dat heb ik ook een hier. Ja, en daar staan ik hele mooie huizen. Ja. Nou, succes en dankjewel, hè? Hoi. Rennen we even naar de Huizemerlaan. De wie les ik in die liet nou ook een reactie achter van hey, ren ik eens even over de Huizemerlaan. Nou, dan geven we dat bij deze eens even aan. Oeh ja, mooi. Shit, dit is echt een mooi stukje ljouwtje. Maar zien die hoezen, prachtig. Die zijn mooie hoezen, hè? Ja, mast van horen natuurlijk. Sommige mensen horen meer van nijbouw. Maar ik hoor toch wel echt van deze mooie oude hoezen. Die stikken meneer die is om het in zijn tuin dwalen. Dat is wel een handig apparaat. Ja, hè? Ja. Ja. Ik maak je een video hier over de Huizemerlaan. Waarom dat? Nou ja, omdat ik het leuk vind, zou ik zeggen. Maar ik heb een YouTube kanaal, die de Friese vlogger. Ja. En dan praat ik met de meesten op stritten. Ten eerste hoe de Schrans in de gang. Ja. En dan ren ik zo via de Huizemerlaan en Huizendwarp daar. Oh ja. En onderwijs praat ik eigenlijk even met de meesten die hier tjin komt. Zo. Ja. Dus zo kom ik jou ook even tjin. Dus ik vreeg me, mag ik jou een vreetje? Ja. Nou ja. Jo, weet je dat net? Ja, nee. Ja, ik hoor het al. Ja, dat je net moet je niet, zelf dan. Ja, dat je net niet in een oorsting bent zitten te snoeien. Nee, maar oké, hoe is het om hier nou te wijnen, een Huizemerlaan? Dat gaat hartstikke goed. Ja, hè? Ja. We hebben alleen s'nachts wel eens een keer dat auto's vernield worden en dat soort dingen. Hè. Oh ja? Ja, dit is een... mijn auto is al eens zo'n 4-5 keer hier bekrast en wat en alles. Je komt natuurlijk op de meesten die dingen uit de stad tak komen, kom je de Elting, of net? Ja. Ja, hè? Dus nachtsek. S'nachts. En dan een uur 4-5. Ja. Dus dat is het enige wat... Ja, dan heb je wel wat daklozen en zo om ons heen. Hier aan de overkant is het zeer populair. En dan zitten ze allemaal bij de Leeuwardenkrant. Ja, die hangplekken was. Maar goed, we hebben hier een heleboel ruimte hier achterhoek. Hè. Dit is een oude rentenierstraat eigenlijk. Want vroeger waren hier allemaal boomgaarden, hè? Hierachter. Oh ja? Ja. Dus het was... Je praat de honden die juist in, hè? Ja. Die vind je wel weg. Ja, maar dit is
Dit was vroeger, sinds 12a, hè? 12a, oh, dat je dat. Dus dat betekent dat er vroeger 1 huis was en dat was een postkantoor. Oh, dat is niet 12. Ja. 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 Jaren 30 of zo hebben ze een andere gevel voorzet en hebben ze er 2 huizen van gemaakt. Maar het was oorspronkelijk een postkantoor. Oh, ik zie Wolpea, dat is een naam op Bertje gewoon. Ja. Dat hij dus zelf, hoe die naam of wie het Nee, was? dat was degene die voor hem woonde. Oké. Die hadden 2 kinderen, Walter en Petra. Oh ja? Ja, toen hebben ze dat samengevoegd. Dat Wolpea. Ja, Wolpea. Ja, dat grappig. Dat we dit verhaal kennen. Ja. Mooi. Ja. Nou, goed idee, dank je wel. Ja. Nou, zo'n succes met het snoeien, succes. Een handig apparaatje dit. Ja, anders... ik ben dan bij de trap neergetroffeld. Dus, wat zei je nou? Ik ben bij de trap neerdonderd, dus nou, dan ben ik wat voorzichtig. Nee, dat snap ik wel. Nou, voorzichtig gewoon nog maar. Ja. Geen ongeluk meer. Ja, je ziet in oor zitten ze ook wat, hè, denk ik, net. Ja. Ja. Het is niet gek om je dat je kan bij de heroïne unit bij of zo ook, of weet ik veel wat. Het had hier natuurlijk wel een prutten. Ja. De meeste wel een plak aan natuurlijk, maar ja. Nou, tegen dank hè. Ja. Okay. En succes met de beer. Oh, de laatste tak? Ja, dan is het ook wel klaar. Zie maar, hier, nou dat is toch prachtig. Ik vind het mooi hoes, maar dit is echt weg. Prachtig, als je. Mooi hè. Die is een mooie crazy hoes net. Maar goeiedag. Je hebt de winkel op de Skrans? Ik ga even wachten op een bus. Onze haar dochter, mijn kleindochter, komt met de bus aan. Jouw winkel wordt even wat veel van de Skrans dan? Ja, leuk. Ja? Leuke winkels. Wat is jouw favoriete winkel op de Skrans? Nou, kledingwinkels natuurlijk, hè. Ja? Taco en ja. En die groentewinkel, Dolussen. Oh ja, dat is de groentewinkel. Ja. Dat zit weg nog, ja. Nou, verder, ik ken alle namen niet. Expert. Oh ja. Ik lees. Maar nou parkeer je hier natuurlijk. Je hoort net te parkeren, want daarmee betaal je voor zelfs. Maar, Daarom. Dit is schijf, ja. Kost niks. Nee. Dat is jouw trucje wat, je zet hem naar je deel en dan... Ik ben een AOW'er, die heeft niet zoveel geld, hè? Nee. Dus dan doe je dit soort dingen. Ja, nou, heel top toch? Ja. Ik zei al, ik zet vaak de auto bij de Nije Skrans of zo deel. Ik zo'n blauwe zone, hè? Achter de Skrans. Ja, de Nije Skrans. Die links ook wel, hè? Ja. Ja, de Vlengerskrans. Ja. Dat is de truc. Maar ik kom net in beeld, wel? Ja, ik maak je video. Ja, ik maak je video. Yes. Ja, dat komt hartstikke goed. Dit is een hele goede kamer. Ja, klaar hè? Hartstikke bedankt hè. Succes hè. Bedankt. Hoi. Was het green? Ja. Het is green. Zo ben je natuurlijk wat andere hoezen hier hè. Ik zie hier, ben meestal dus even bezig om het hele hoes even naar het dak te gaan. Maar zie je joh. Zie je? Hoi. Lekker bezig? Ja, ik zie het. Ja, mooi waar ben je. Ja, dat had ik wel zo als West deze week. Hé? Nou, zit er goed uit, hè? Succes! Werk ze! Mooi. Goedendag mevrouw. Mag ik je wat vragen? Ja hoor. Jo, ben je hier? Ja. Oh, nou, hoe bevalt het hier om de Huizemerlaan? Ja, best. Is het nou de Huizemerlaan trouwens? Ja. Tot waar rint hij eigenlijk? Tot aan het bruggetje. Oh, ja, oké. Ja. Hoe lang ben je weer al, vraag je mij? Bijna 7 jaar. Oké, hoe bevalt het hier? Ja, best. Mooi stritten? Ja. Wat is wel het? druk. Ja? Ja, met heel veel fietsers en auto's die door de wijk rijden, die hier niet horen, maar nee, op zich valt het prima. Vind je het leuk, wat reuring, of hou je meer van rust? Ja, nee, want we wonen eerst aan de andere kant van de stad en het was een doodlopende straat, dus dit is beter. Ja, hè, dat vind ik wel wat leuk, wat reuring. Ja. Daar kun je natuurlijk wel even naar kijken. Of, ja, daarom. Ja. Maar hoe lang gaat die drukte hier door? S'avonds ook? Of, Altijd, ja, 's nachts. Zelfs 's nachts, want er komt de jeugd uit de stad of ze gaan naar de stad toe, dus ja. En waar moet je ook graag dan hier wonen, op de Huizemerlaan? Ja, Huizum, hè? Ja? Ja. Ik heb jarenlang op de Bonniastraat gewoond. En toen zijn we naar het oosten van de stad verhuisd, maar dat was niks. Of oosten, noordoosten, ja. Dus dat was niks. Niet voor ons in ieder geval. Wat maakt het Huizum dan zo bijzonder? Of voor jou speciaal of leuk? Oh, gezellig. Allemaal dezelfde mensen die er altijd blijven wonen.
Heel veel mensen die komen weer terug naar huis. Ja, hè? Ja. Ja. Dus, dat kan je ook vernemen. Je kent er meestal hier in de buurt? Ja, heel veel. Ja. Oké. Ja. Leuk te hebben. Ja. En verderop is natuurlijk Huis en Dwarp. Hier moet het leven Huis en Dwarp wennen wel? Nee. We zochten een huis met een loods. Dus voor mijn man. Ja. Ja. Ja, dat is een loods, dat gedeelte jij erbij. Ja, dat zei je. Ja, ik zei het. Ja. Goed om te hebben. Nou, tegen dank. Oké. En succes met de rust helemaal in. Ja, best. Dankjewel. Ken je er wat bij? Ja, je aan het trappen. Ja, dus, de strap is erbij. Ja, maar als ik zo'n zin dan kun je wel een beetje skin hebben. Dan hoor je alles erop. Hè? Nou, daarom. Daarvoor zei ik eerst de ramen maar eens even doen. En dan hier het prachtig mooie brechtje. Mooi iconische brechtje. Zo. Ja, goeie dag. Hoi. Je maakt je een mooie foto hier, brechtje hier. Ja, dat klopt. Ja? Ja. Vindt u het mooi? Ja, zeker. Nou, goed om te horen. Je gaat er weer van terug? Dit hiet ook de Wurdumer Veer. Die gaat weer naar de Potmarkt. Potmarché. Ah, prachtig. Zo, je fietst natuurlijk een punt met een del, hè? Ha, goeie. Ja, het is alweer fietsers. Jongens, ik kom een fietser om hier. Hoi. Ha, goeie meneer. Hoe druk die jongen het is, hè? Zo. Een mooi berichtje, jongens. Fatbike. Ze vliegen hier al het brekje. Goedendag mevrouw, mag ik je wat vragen? Oh, hi. Hoi. Een Frieske... Ja, de Frieske vlogger. Frieske vlogger, wat grappig. En waar ben je dan? Hoi, Janneke. Ken je elkaar net? Nee, maar mijn vriend kijkt altijd. Oh, is het zo? Ja, die vindt het heel leuk. Oh, jij vindt het leuk nou? Ja, ik vind het heel leuk. Nou, goed dan is het goed. Wat grappig. Mag je, ja, want ik maak nu een video. Ik ga van de Schrans naar het Huis en Dorp. Ja, je mag wel Fries praten hoor. Ik versta het goed, maar... Je praat het net? Nee, ik spreek het niet. Wat viel je van de Huis en Merlaan? Ben je nou herinneren? Heel mooi, ja. Ik vind het leuk. Een vriend van mij die woont hier achter, dus ik ben onderweg naar hem. Maar ik vind het een mooie straat. Ja, hè? Zijn jullie wel wijn wollen net? Nou, ik ben net verhuisd, maar anders misschien wel. Ja. Waar ben je nou dan? Heerenveen. Oh, Heerenveen Jan al. Ja. Is dat leuker dan de oud? Nou, wat dorpser. Vind ik wel gezellig. Ja? Maar ik denk op zich dat je hier ook wel redelijk dat dorpsgevoel hebt. Dat idee krijg ik wel, ja. Ze hebben mensen wel vaak over huizen, omdat het wel wat meer wat dorpser is denk dan de stad zelf, ja. Ja. Oké. Nou ja, prima. Ja, ik heb niet heel veel vragen. Oké, nou super. Succes nog. Ja, dankjewel. Jij ook, hè. Hoi. Dit is nog Huis en Dwarp. Ah, goeiedag, meneer. Ben lekker aan het werk? Mag ik je wat vragen? Die bent je natuurlijk in echt een Huis en Dwarp, hè? Een heel mooi huis hier. Prachtig. Ja, Huis en Dorp zit ik op zijn... Oh, dan mag ze even richting. Wat zei je? We staan uit de richting. Ik ben uit de richting op, hè? Ja. Ik denk, ik mag ook eens even eerst in Huis en Dwarp. Fantastisch. Ja, joh, ben je echt in Huis en Dwarp, hè? Je bent hier van de gelukkigen. Het is leuk. Ja. En waarom woon je hier zo graag bij je? Gezellig. Leuke buren. Ja. Ja, het is karakteristiek. Gezellig. Ja. Ja. Hey, jeetje, maar dit is wel een van de mooiste plakjes van jou, toch? Zo je steeds kennen. Ja, maar het centrum is ook mooi. Heegterp heb ik mooie plakjes. Ja? Oh, joh. Huzum West is mooi. Ik denk je zo zeggen van ja, inderdaad is het mooiste plakje, maar... Nee, ik vind heel jou het is mooi. Ja. Maar je woont specifiek hier wel bij je dan in Huis en Dwarp? Of was het meer zo van, dit kan op mijn paard? Ja, het kwam op paard. Ik ben eerst in Huizemelaan en toen kwam dit, de Cape. En ja... Toch niet van... Met maar wezen. Nou, dank u wel voor het ja. En ons Jen, hè? Dankjewel. Is goed, hè? Hey, dank u wel, hè? Hoi. Vond je dan een leuke video? Doe dan toe omheen. Hoi. Was mee, Jen, abonneer dan op de Frieske Vlogger. Word echt lid, dat kan natuurlijk echt. En dan betaal je €1 per maand, maar dan had je wel als eerste de nice video, sowieso. En let een bedankje achter. Dan kun je eronder doen, dan kun je een bedankt doen en dan kun je nog een geldbedrag ontheen. Hey hoi. Dan kun je nog een geldbedrag ontheen en dan sponsort het me en dan kijk ik nog meer van zulke video's maatje. Dat komt daar op deel. Wow. En dan gaan we even via de potmarge weer om. Hoi.